Arjen vampier. En omdat ze stom was, deed de meisje door de wind. Arjen rende ze mijn pak spiertje. En Arjen rende als een kind. En op de leeftijd van 30, toen kreeg hij verkeer. Mickey van Ternesse, die woog 100 kilo, niet minder en niet meer. Was Arjen, Arjen, Arjen vampier. Fietsen die net Ternesse toe. Maar hij 17 jaar fietsen. Toen was het toch wel een beetje moe. Is een helemaal getraagd. Ja, met een beetje sneu. Kan er wel lang genoeg fietsen. Ik ben toch wel stroomboei. Was Arjen, Arjen, Arjen vampier. In Poelwijk, Jimmy Moké. En de maagden roepen nog altijd: Arjen, zing nog eens mee. Want Arjen, Arjen, Arjen.